In dit filmpje wordt de literaire context van de middeleeuwen besproken. De inhoud is gebaseerd op het lesboek Laagland. Zoals in de historische context is besproken, zijn er weinig namen van middeleeuwse auteurs bekend. Schreven middeleeuwse kunstenaars in opdracht van de mecenas en werd er ter lering en vermaak geschreven. Middeleeuwse schrijvers zijn zich bewust van de literaire traditie waar ze zich in bevinden. Hun teksten gaan dus altijd terug op een brontekst. Middeleeuwse teksten werden weliswaar opgeschreven, maar eigenlijk zijn ze bedoeld om te worden voorgedragen. Dit verklaart waarom veel op rijm is gesteld. Door het rijm kon de tekst beter worden onthouden. Vanaf de 13e eeuw werden er in de Lage Landen ridderromans geschreven, zoals Floris en de Blanchevloer van Diederik van Assenede, de roman van Walewijn door Penning en Pieter Vorstaert en de Verguut. De ridderroman was elite literatuur met als publiek jongeren aan het hof voor wie het ridderschap een voorbeeldfunctie had. Zo dienden de ridderromans voor zowel spanning als educatie. Er zijn verschillende soorten ridderromans. De Oosterse roman, de antikiserende romans, de Karel-epiek en Arthur-epiek. Het liefdesverhaal van Floris en de Blanchevloer is een voorbeeld van een Oosterse roman, omdat het gaat om een hoofds liefdesverhaal dat zich in het Oosten afspeelt. Antikiserende romans zijn ridderromans die zich afspelen in Troje, zoals de Troje-roman van Seger die God gaf. Karel-epiek is een aanduiding voor middeleeuwse verhalen waarin Karel de Grote of zijn vassallen centraal staan. De Karel-epiek gaat terug op het chanson de geste, liederen over heldendaden uit de Franse literatuur. Een aantal chanson de geste gaat terug op historische gebeurtenissen, zoals het chanson de Roland in het Nederlands vertaald als het Roelandslied. De chanson de geste ontstaan binnen een politieke context in de 12e eeuw, omdat de kruistochten dan actueel zijn en een verzet komt onder vazallen tegen de centralisatiepolitiek van de Franse koningen. Er is sprake van zogenaamde epische concentratie. Historische feiten over verschillende personen worden toegeschreven aan een beroemd persoon, zoals Karel de Grote. Arthur-epiek is de benaming van verhalen over koning Arthur en zijn ridders. De eerste Arthur-romans werden in de 12e eeuw geschreven door de Franse auteur Chrétien de Troyes. In deze romans is het Hof van Arthur een hoofse modelwereld met een vaste structuur waarin geen feodale conflicten bestaan. Koning Arthur en zijn verblijfplaats worden genoemd, er is sprake van een hofdag, ridders gaan vervolgens op kweesten en het verhaal bevat sprookjesachtige elementen. Ridders vechten bijvoorbeeld tegen draken. Zowel Verguut, circa 1250, en de roman van Walewijn, 13e eeuw, zijn voorbeelden van middeleeuwse Arthur-romans. Een beroemd handschrift voor verhalen over Arthur is de Haagse Lancelot-compilatie. Verder zijn er uit de middeleeuwen veel liederen overgeleverd over de hoofse liefde. Deze liederen vormen de hoofse lyriek die is beïnvloed door feodaliteit, omdat de minnaar zich dienstbaar opstelt en zich als vazal presenteert ten opzichte van zijn aanbeden vrouw, de leenheer. De liederen waren variaties op een bekend thema. De dichters schreven in dialoog met de traditie. Veel hoofse liederen beginnen bijvoorbeeld met de natuureingang, de beschrijving van het ontluikende voorjaar met kwetterende vogels. Daarnaast is er het dierenverhaal. Van den Vos Reinaerde van ene Willem, 13e eeuw, is het beroemdste voorbeeld, waarin de dierenwereld een afspiegeling van de mensenwereld is. In Van den Vos Reinaerde wordt het hoogste levensideaal als uiterlijke schijn ontmaskerd. Het is een maatschappelijke satire waarin alle standen, geestelijk, adel en boeren er van langs krijgen. De stedelijke samenleving stond kritisch tegenover de machts- en rechtsuitoefening van de feodale samenleving. Deze ongecontroleerde macht is precies wat er wordt bekritiseerd in Van den Vos Reinaerde. Verder is de geestelijke letterkunde binnen de kerkelijke cultuur te situeren, met name de Maria-legenden zoals de Beatrice. Maria-legenden zijn een belangrijke groep teksten. Ze hadden als exempel een belangrijke functie, dat wil zeggen korte verhaaltjes met een religieuze strekking. De Maria-legenden werden met veel symboliek ter ere van Maria geschreven. Daarnaast is er geestelijk en wereldlijk toneel in de middeleeuwen. Tijdens kerkelijke hoogtijdagen werden bijvoorbeeld de blieskappen van Maria in steden opgevoerd. Maar er is ook wereldlijk toneel in de vorm van serieuze abelenspelen en kluchten, genaamd sotternieën. De abelenspelen, zoals Lancelot van Denemarken, gaan over de hoofse liefde, maar zijn aangepast aan de stedelijke mentaliteit. Er is sprake van enerzijds annexatie en anderzijds adaptatie. De hoofse liefde is als onderwerp overgenomen, annexatie, maar aangepast aan de stedelijke moraal, adaptatie. Ten slotte de rederijkerskamer, waarin dichters of rederijkers in groepsverband de literatuur beoefenden. Antonius de Rovere en Anna Biens zijn beroemde rederijkers.
Rederijkers hadden een artistiek leider, de factor, een belangrijke opinierende functie in de stedelijke samenleving en organiseerden landjuwelen. Dat zijn toneelwedstrijden tussen verschillende steden. De bekendste tekst uit de tijd van de boekdrukkunst en Rederijkers is het prachtige Marieke van Nieuwmegen uit 1515. Het bevindt zich op de grens van de middeleeuwen en het volgende tijdvak, de Renaissance. Dit blijkt contextueel uit de discussies in Rederijkerskamers over het nieuwe geloof, de reformatie en het humanisme. De boekdrukkunst maakte de verspreiding van nieuwe geloofsopvattingen en humanistisch gedachtegoed mogelijk. Dit besluit een overzicht van de middeleeuwse literatuurgeschiedenis. We hebben het gehad over schrijven en publiek, de ridderroman, liederen, het dierverhaal, geestelijke letterkunde, toneel en Rederijkers.